Kaalgevreten en verkleurde buxushagen. Steeds meer mensen in de regio Eindhoven hebben er last van. En dat komt door dit beestje, de buxusrups. Ze nestelen zich in het groen en eten alles op. Sommige bewoners worden er moedeloos van. Nou, hier bovenin is er al meteen één heel duidelijk te zien. En als men tussen de heg kijkt, dan moet je ook heel goed kijken. Dus je moet hem echt zo uit elkaar doen om te zien waar dat ze zitten. En dan komen ze al meteen heel duidelijk in beeld. Deze is nog, die ziet er nog heel goed uit. Alleen ook hier tussen, daar zijn die rupsen al te zien. En hier is hij al bezig geweest. Kijk, hier is het ook al heel goed te zien, hier in die hoek. En is deze nog te redden? Deze nog wel, maar die andere ook. Als die rups nou te stoppen is, dan is die nog heel goed te redden. De buxusrups en vlinder komt uit Oost-Azië en heeft een jaar of 10 geleden via vermoedelijk een vracht met planten voet aan de grond gekregen in Europa. De rups is lastig te bestrijden en bij sommige hoveniers staat de telefoon nu roodgloeiend. Ik krijg 20 telefoontjes per dag voor mensen die informatie willen, die vragen wat er aan te doen is, of er überhaupt nog iets aan te doen is. Het grote nadeel van de rups is dat je nog heel weinig natuurlijke vijanden heeft, want normaal gesproken zijn de mezen en de merels en dergelijke, dus de vogels die broeden, die eten heel veel mezen op, wel een emmer per broedseizoen. Alleen deze rups is zo nieuw, die wordt nog niet onderkend als zijnde voer, die wordt nog niet gegeten. Voordat je het weet zijn heel veel mensen laat en 7 op de 10 tuinen hebben toch zo'n buxushaag of een buxusplant in de tuin staan. Tot en met de zomer kan er overlast zijn van de rups. Vanaf oktober houden de rupsen een winterslaap.